Het verhaal van de non die met haar minnaar het klooster verlaat, vele jaren in zonde leeft, maar vervolgens verlaten en berooid weer naar het klooster terugkeert zonder dat iemand het merkt, omdat Maria al die tijd haar plaats ingenomen heeft, was in de middeleeuwen en nadien in vele Europese talen verspreid. Maar in geen enkele taal is deze stof zo uitvoerig en zo fijnzinnig uitgewerkt als in het Middelnederlands. Het fragment dat hier volgt beschrijft hoe de non, die in dit verhaal Beatrijs wordt genoemd, in het midden van de nacht haar pij en sandalen uitdoet en het klooster verlaat om in de boomgaard, zoals afgesproken, haar minnaar te ontmoeten, met wie ze een nieuw leven wil beginnen. Nu ging Sidanen door de nood met een pels al bloot, daar ze een deure wiste, die ze ontsloot met liste, en de ginker heimelijk uit, stillikene, zonder geluid. In een verzier kwam ze met varen. De jongeling werd haars geware, hij zeide, lief, en verveert u niet, het is een vriend die hier ziet. Toen ze beide tezamen kwamen, ze begonste haar te schamen, omdat ze in een pelsstoet blootshoofds en de barvoet. Toen zei die, wel, schone lichamen, u zo waren badbekwame, schone gewaden en de goede kleder, hebt er me niet om te leder, ik zal ze geven schieren. Doe, gingen ze onder een eglentieren en de alles die ze behoeft, des gaf hij haar genoeg. Hij gaf haar kleder 2 paar, blauw was 't, dat ze aandeden daar, wel geschepen in 't gevoeg. Vriendelijke, hij op haar loeg, hij zeide, lief, dit hemelblauw, staat u bad, dan deden dat grauw. 2 kousen toog ze aan en de 2 schoen cordoane. Die haren vele badstonden dan schoen, die waren gebonden. Hootkleder van witter zieden gaf hij haar te dien tiden, die ze op haar hoofd ging. Toen kuste ze de jongeling, vriendelijke aan haar mond, hem dochte, daar ze voor hem stond, dat die dag verklaarde. Haastelijke ging het zien paarden, hij zette ze voor hem in 't gerijde, en dus voeren ze heen beide zo verre, dat begon te dagen, dat ze hem niemen volgen zagen. Toen begant te lichtene in 't oost. Ze zeide, God, al der wereld troost, nu moet hij ons bewaren, ik zie den dag verklaren. Maar ik met u niet komen uit, ik zou de prime hebben geluid, als ik wiele was gewoon in een klooster van religionen. Ik ducht, met die vaart zal rouwen, die wereld houdt zo kleine trouwen, al heb ik mij gekeerd daaraan. Zie slachteloze koopman, die vingerline van formine verkoopt voor guldine.